Ho, ho, ho! Welkom hier in Struckland, Manitoba. Dat is november de 17e. Morgen is het dan de 18e. En we gaan, ik wil van jou jullie wijzen waar ik kan knerkens afkijken. En dan dat noemt zich beef stock, beef broth. Afgekijkte knerkens en dat wordt daar wordt door van jaft. De knerkens afgekijkt, daar hebben we zeer schöne soep van maken. Dat is wat ik jullie wil wijzen, wat we over morgen van soep gaan maken. Maar vandaar wil ik jullie wijzen, waar we knerkens reinmaken, om die afkijken. En die wil ik even nach, stek 24 Stunden kijken gaan. En dan wil je maar zeer schöne soep gaan. Die kan je gebruiken, om wo immer rinsknerkens gebruikt zijn. So nu wil ik jullie wijzen wat ik hier heb. Ik heb rinsknerkens. Mijn vriend heeft me wat knerkens geschonken. En dat is veel wat op stap is groot geworden. Met geen fertilizer, en met geen steroids, en dit en dat en ja. Dat veel is ganz natural abgewassen. Zodat we zeer schöne knerkens zijn. En weet je wat? Die knerkens, die hebben zoveel noorhoofdje te beren. Dat kan je niet meer verstellen. Je kan je dan stoerkijken dozen met zo'n beef broth. Zo'n afgekapte, weet niet wat het dan is. Maar we dat zelfs maken. Afgekapte knerkens. Dat is zo noorhaftig. Dat is goed voor jullie knerkens, voor jullie gelenken en weet niet wat alles. En we gaan. Nu wil ik een beetje wat het maakt. Hoe ik dat doe. Dankzij. Toch, nu wil ik je plus wijzen wat het voor knerkens zijn. We hebben hier zo'n fijne knerkens. Hier, dat is je dat maakt. En van alles een beetje. Verschiedenste knerkens kunnen naar brokken. Zo, nu willen we eruit maken. Dankzij. Oké, wat we dan doen is, dan nemen we de knerkens. En dan houden we die aan de ploot. En dan doen we de oven opdraaien naar 400 graden. En dan willen we die fijne stunden bakken. Dat die fijn bruin wordt en dan heb je maar zeer schöne Geschmack. Ja, daar willen we deze knerkens hier nu. Hier is dit aan de ploot aan. Waar we een halve stunde op 400 graden Fahrenheit bakken. En dan willen we een beetje checken en dan nog eenmaal een halve stunde en dan zal de smaak bruin zijn. En dan willen we dat even doen. Dankzij. Oh, kijk mal dat hartste mal. Oh, de knerkens, die ruiken nog wel zeer fijn. Die willen we zo lang maar die fijn bruin zijn en dan willen we ze opkappen. En want je gaat dan dat die knerkens een klein beetje met olive oil een beetje belakeren. Dat die niet te zeer uitdrehen doen door krakse stof. En dan worden die wieder bakken, die vangen ons zeer smaak te laten. Oké, nu gaan we hier een halve stunde gebakt. Wat 400 graden. Kijk maar dat. Vangt dan zeer smaak te laten. En nu willen we alles een beetje even draaien. Even aandraaien. En dan kraakt de stof. Dan wordt het helemaal stek 15 minuten en dan klaar dat even uit. Kijk maar dat. Dan wordt nog helemaal een klein beetje de olive oil alleen een beetje even laten. Een beetje stof. Ga je dat zo zeggen? En we gaan. En dan worden we dat nog helemaal nog een stek 15, 20 minuten in de bakken aan. En daar zijn we uit om dat te vier brengen. Ja, nu gaan we dat een halve stunde laten te bakken. En nu wordt nog helemaal stek 15 minuten en dan krijg je dat eruit zijn. 44 minuten met alles top. Zit op een zeer smaak. Dankzij. Oké, nu gaan de knerkens 44 minuten gebakt. 400 graden. Nu willen we daar groepen neer en dan willen we vangen soep af te keren. Dankzij. Oké, wat we dan nog maken, de knerkens maken dan is hier 3 loerbeirblätter. En stek 20 peperkerne. En 5 oder 6
Chesnek 10, een grote seppler, er 2 middeltje. En dan hier een grote jalmia. En hier wat vandaan celery. Op Spanisch naam zich dat apio. Zo dat werden we erop maken. En dan werden we knekkers of kerken zum opmaken. Dankzij. Oké, hier hebben we het randje alle baan, de chesnek, dat celery, seppelen en jalbeer. En dan hebben we een klein olive oil nemen. En dan hebben we het best gedijfbroden, plus dat het een beetje glad worden, een beetje glazig. Dus voor mensen nog een beetje troon in de jongen te zien. En dan hebben we maar de knerpjes maken. Kijk maar dat. Oh, wat het hier te schijnt. Hartstikke mooi. Oh, hier te zeer schijnt. Hier blijft een paar minuten, dus het met liever afroden en dan hebben we maar de knerpjes dat goed aan maken. En dan hebben we het geval voor een 25 stunden kerken lopen. Dankzij. Dit daar wie kaum sein, aber ich will noch ein Jalapeno machen, ein Serrano Pepersaus. So. Dann hat es noch ein besseren Geschmack. Je darf nicht von dir nicht wählen, aber. Oh, check mal das. Oh, backwards, ich kann das recken. Direkt opa sehr schön. Sehr schön. Nu werden we plötzlich 4 minuten dijkbroden. En dan werden we dat maakt het goed maken, wo de knerpjes aufkerken. Und das jaagt los en wunderschönen Geschmack zum Submerken. Danke. Und das ist olive oil, was ich hier gebraucht habe. Olive oil. So, check mal das. Das ist sehr fein rein. Kann ein bisschen Glas ausfluten. Und da werden wir das machen, wo wir die Knärkesmack haben. Danke. Oké, dan zetten we zo nu waar we de knerpjes zijn al aan het voeten baan. Nu kijk je maar dit. Nu wordt dat hier op de stitsen neerscheren. Door een kraken staat. En dan de loerbeirbladeren, de peper, vrij voor een stuk 20 peperkennen kan je zijn. De hier neerscheren. En dan willen we dat vrij verloten. Stuk 25 stunden kerken. Dit met z'n vandaag hier, hier zijn de knerpjes alle baan, kijk zijn. En dan hebben we hier zeer schöne Suppe. Zum Suppe maken. En dan kan je het dan inkerken en dan vriezer nemen, airfrieren. Dan kan je eerst een tijd zeer schöne Suppe maken. Ja, nu gaan we dat 25 stunden laten kerken. Dankzij. Ja, nu kijk je maar. Nu kijk dat de knerpjes met alle trends te maken. Nu willen we dat ze staat laten voor 24 stunden. En dan willen we ze opmerken. Dankzij. Nu kijk maar. Nu heeft dat hier al bij 14 stunden zacht gesimmerd of zacht gekert. Knerpjes en alles is al zo fijn verkeerd. En worden we helemaal een paar stunden, dat braucht vielleicht nicht 24, nu kijkt maar de knerpjes en alles al ganz verkeerd. En we worden alle tegen zeven schaken. En nog een beetje wat smalt afschapen. En dan zijn we eruit zum opkerken. Dit wordt een zeer schöne rindsop geven. Dankzij. Oké, kijk maar, nu heeft het 15 stunden gekerkt. Zeer fijn. Nu willen we dat hier alle uitschapen. Dat greefste uitschapen, dan willen we dat tegen 7 schaken. Dankzij. Oké, wat we dan doen is dan nemen we een schaap voor alle greefste, dus er staat eruit. Doe eerst vielleicht nog een beetje vlees maken, vielleicht van alle knerpjes. Gaan we alle greefste hier uitschapen. En daar willen we dat een beetje tegen 7, dat het fijne klare zup geeft. Wow, kijk eens, de staat. Dat we hier nu al de staat eruit schapen. Dankzij. Oké, wat we dan doen is dan hebben we hier een zeer fijne fine zeef. En dan zeven we de zup de alle fijn durch. Waar de staat. Al dat gruis en alles eruit zeven.
Fragt es dort. Kijk mal das. Und dann habe ich da oben sehr gesundet, scheinet Rindssuppe. Und das wollte ich sagen, ist viel gesünder als alles, was ich kann im Stuhl kochen. Das ist ab ihrem Schnitt. Fan, kijk mal das. Und dann war noch gut, sehr fan. Ja, so. Und dann haben wir all das größte Büten. Und dann wollen wir das in Gläser nehmen, haben wir das ankerken und dann kann man anfrieren, so ist gewählt. Ja, sehr fan. So, und dann wollen wir Suppe machen. Dankeschön. Sehr fan. Okay, hier ist nicht sehr viel Fahrt oben, aber wir wollen dann noch vielleicht ein klein bisschen darauf schauen. Die dürfen nicht, weil ich nicht will, aber zu viel Fahrt ist doch nicht gut. Weil wir checken das ist der reine lauter Fahrt. Ein bisschen Fahrt macht ja Sinn für den Geschmack, aber doch, wir wollen hier dann nach ein bisschen Fahrt aufschauen, das braucht ihr wie gut. Ja, das ist gut, was ich kann. Weil wir aber nicht, da lodert der Boden. Dankeschön. Ja, nu haben wir das meiste Fahrt aufgeschabt. Wir noch einmal bringen bei dem Kerken und dann werden wir ein Gläser nehmen und ankerken. Dankeschön. Riecht sehr schön und schmeckt sehr schön. Ja, check mal dort, nu haben wir bei dem Kerken und nu werden wir ein Gläser nehmen und dann ankerken. Nou, das, wo ich sagen, ist aufgekerkte Rindsknerkes. Sehr schön. Betet, wo ihr nicht fingen. Selbst gemerkt, ist immer besser als am Stuhl gekauft. Das am Stuhl ist auch gut. Wobei sie das schon die Gelegenheit haben, merkt das auch. Aufgekerkte Knerkes. Das ist so viel besser. Und schmeckt, scheint dann viel gesünder. Dankeschön.